We gaan dus nu naar de IKEA gaan. Gaat jij mee? Nee jongen, ik sta hier voor mijn plezier. Ga jij ook mee naar de IKEA, beste kerel? Sen, ik ben tegen u aan het spreken. Ja! We gaan dus allemaal naar de IKEA, ook het kleine Kajul gaat mee. Hallo! Ik ben een kleine Kajul. Even, wat vindt u ervan dat we allemaal naar de IKEA gaan? Dat beter was dat naar elkaar weer kwijt ben! Hé jong! Oei, shit. Ik laat mijn postje rollen. Heb je reden of wat? Ja. En verder komt langs mij zitten. Kom, laat u zelf met in beeld komen. Zijn we dus een ding met doen? Pas op, je gaat naar het tuin. En nu, zet af. Ga je egoïstisch? Nee. Niet maar. Verder hoort het toch weer op man. Straf, hij mag niet mee naar binnen.